Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Bij een schietpartij zaterdagavond op de Corraspechtweg in de wijk Corraspecht zijn 2 personen om het leven gekomen. De politie heeft tot nu toe alleen de identiteit van 1 van de 2 slachtoffers bekendgemaakt. Het gaat om een 17-jarige jonge man. Het lijkt erop dat een ruzie die eerder op de dag ontstond bij de ingang van het terrein waar een jump-in van carnavalsgroep Chiquitaus werd gehouden, uiteindelijk heeft geleid tot de schietpartij. De politie onderzoekt de zaak. Er doen ook andere verhalen de ronde over de oorzaak van de schietpartij. Een vrouwelijke werknemster van het Troupial Inn Hotel is onlangs aangehouden. Ze wordt verdacht van betrokkenheid bij de gewapende overval op het hotel, waarbij 5 mannen gewapend en met een bedekt gezicht binnen wisten te komen en uiteindelijk de kluis wisten te bereiken. De vrouw is in het oog van de politie gekomen nadat er in haar huis een inval was gedaan voor een andere zaak. Bij die inval werd onder meer een grote hoeveelheid geld en een hoeveelheid drugs aangetroffen. Dat zet de politie aan het denken en nu wordt de vrouw ervan verdacht betrokken te zijn geweest bij de gewapende overval. De rust is teruggekeerd bij de raffinaderij. Werknemers zijn blij dat Aerocova daadwerkelijk als adviseur voor de Refineria di Curaçao is aangesteld bij het traject voor het vinden van een nieuwe strategische partner en Cliff Christian geen enkele rol bij de Refineria meer heeft. Afgelopen vrijdag leek dat al beklonken, maar later op de dag kwamen de vakbonden erachter dat Christian toch nog een functie had. Dat leidde tot een nieuwe bijeenkomst. Ook werd er zaterdag uitvoerig overlegd met Chonky de Lanoy, de nieuwe directeur van Refineria di Curaçao. En die wist uiteindelijk aan te geven dat Christian geen rol meer speelt bij de RDK. Onderwijsvakbond CITEC gaat ook vandaag door met hun actie. Ze hebben alle docenten uitgenodigd om vanaf 8 uur 's ochtends bij het gebouw van CITEC te komen. Om 10 uur wordt er vergaderd met de Centrale Commissie van Vakbonden, de CCVV. Dat heeft CITEC-voorzitter Darius Lio Plantijn bekendgemaakt. Het is daarmee de 9e actiedag. Plantijn wil dat de overheid akkoord gaat met de eisen zoals de vakbond die op tafel heeft gelegd. Alle vluchten tussen Aruba, Bonaire en Curaçao van Insel Air zijn tot nader order afgelast. Dat heeft de luchtvaartmaatschappij gisteren laten weten. Insel Air ervaart sinds 2 februari operationele problemen met het Fokker-toestel. De maatschappij stelt dat het toestel luchtwaardig is, maar tijdens een audit zijn er verschillende problemen naar boven gekomen. Daardoor is besloten het gebruik van het toestel tot nader order uit te stellen. Insel Air belooft de benadeelde passagiers zo snel mogelijk te informeren en benadrukt dat de vlucht naar Sint Maarten wel gewoon doorgaat. Een grote groep Curaçaose atleten gaan meedoen bij het komende Europese kampioenschap in Glasgow, Schotland. Onder meer Lee Marvin Bonifacia heeft zich onlangs nog gekwalificeerd om mee te lopen. Andere bekende namen die meedoen zijn die van Christopher Carilla, Taimi Burnett en Dominique Swiep. Surendi Martina zal ook meedoen, net zoals de eerder genoemde Lee Marvin Bonifacia. Angela en Terence Agar, Maruska Eduarda en Kim Roosen zullen ook meedoen. Allemaal atleten met Curaçaose roots. In Haiti zijn duizenden mensen de straat op gegaan tegen de regering van president Jovenel Moïse. Ze verwijten hem dat hij er niet in slaagt de corruptie aan te pakken. Ook zijn ze boos dat de welvaart maar langzaam stijgt. De boze Haitianen eisen Moïses vertrek. Ze blokkeren de toegangsweg naar het huis van de president in Port-au-Prince en gooiden stenen naar het pand. Het is de 3e dag op rij dat de Haitianen demonstreren tegen de president. De economie in het straatarme land groeit wel, maar de groei blijft achter bij de rest van de wereld. Tot nu toe zijn er 2 mensen omgekomen bij alle protesten en raakten 14 politieagenten verwond. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.